Verkiezingen. Zeeland kiest nieuwe gemeenteraden. Was het moeilijk of makkelijk, de keuze vandaag? Nou, ik heb ze allemaal gedaan, maar dat mag zeker niet. Nee, dat mag niet. Ja, zie, daar heb je het alweer. Foutje. En verder in deze uitzending. Dodelijk ongeluk tunnel bij rechtbank. En wat bomen met kunst te maken hebben. Goedenavond, nog een paar uur, dan sluiten de stembussen en weten we hoe de Zeeuwse gemeenteraden er de komende 4 jaar uit gaan zien. 3 dagen lang kon er gestemd worden, maar vandaag kwamen toch overduidelijk de meeste mensen. Bij mij verslaggever Pim van den Bergen. Jij bent vandaag door de provincie gereden, bij allerlei stembureaus geweest. Het feest der democratie, zo wordt stemmen genoemd. Ja. Heb jij dat ook zo ervaren? Nou, als dat zo is, dan speelt zich dat voornamelijk in de hoofden van de stemmers af, denk ik. Ik ben met collega Carmen speciaal naar de kleinere kernen gereden. En daar troffen we niet uitgelatenheid aan, maar eerder rust en vooral vriendelijkheid. Nou, best wel druk. We hebben al ruim 100 mensen gehad. En er staan een stuk of 5 mensen ook te wachten om te mogen stemmen. Dus het loopt op en af, moet ik zeggen. Ik hoop dat degene waarop ik op gestemd heb, dat die het gaan winnen. Maar ik ga niet zeggen waarop ik heb gestemd. Dat is jammer, hè? U had het zo ingevuld, hè? Ja, dat had ik van tevoren in mijn hoofd, dus. Gaat u ook vertellen aan mij op wat u heeft gestemd of op wie? Nee. Goed, oké. Nee, bij deze tafel zijn het er, even kijken, 67 kiezers en 10 volmachten. Deze tafel die gaat aanzienlijk harder, want hier zien de mensen staan. Hier zijn al 230 kiezers geweest en 24 volmachten. De opkomst is goed, het loopt aardig door, dus wij zijn heel tevreden. En je zegt nou de opkomst is goed. Hoeveel mensen zijn er ongeveer al geweest? Ruim 250. Denkt u dat het wat uitmaakt, deze verkiezingen en uw stem? Ja, ik denk dat elke stem maar 1 is. En dat iedereen van die gelegenheid gebruik moet maken. Waar heeft u op gestemd of is dat een hele brutale vraag? Dat hou ik graag voor mezelf. Wat zou u nog veranderd willen zien zo na de verkiezingen? Ja, een heleboel, maar dat helpt toch niet, denk ik. Je kan wel met een hoop dingen komen, maar er is altijd weer een wetje die dat wetje weer tegenwerkt dat het weer niet mag. Maar waarom stemt u dan? Ja, waarom? Of ik kom voor mijn vrouw. Dus ik zou ook nog eens een keer. Kijk, hij is verzwonden. Pim, hoe zit het met de opkomstpercentages? Ja, dat was 4 jaar geleden zo'n 60%. Het lag iets hoger dan het gemiddelde. Op het ogenblik is het rond de 40%. Dat ligt weer in de lijn met 2018. Maar we hebben natuurlijk ook op maandag en dinsdag kunnen stemmen. Dus wat dat voor het totaal betekent, ja, dat weet ik niet. Nog geen idee. En Nee. Wat gaat verder nog interessant worden vanavond? Wat mij interessant lijkt zijn, is het aandeel van de lokale partijen. Die zijn de laatste verkiezingen elke keer maar opgekomen. Zet dat door. Het is nu 1/4 van alle zetels, dat is echt veel. En wat doet het CDA nu het in de landelijke peilingen heel erg slecht gaat? Maar Zeeland is een trouwe CDA-provincie. Is dat nog steeds zo? We zullen het zien. We gaan het afwachten, dankjewel. Tegen de man die een dodelijk ongeluk veroorzaakte in de Westerschelde-tunnel is een rijverbod van 1 jaar en een werkstraf van 240 uur geëist. In juni 2020 stond een 56-jarige vrouw uit Sluiskil vrijwel stil in de tunnel met haar alarmlichten aan. De verdachte remde te laat, week plotseling uit en raakte daarbij een auto die op de auto van de vrouw knalde. Het vermoeden is dat de vrouw onwel raakte in de auto en daardoor stil kwam te staan. Ze overleed aan de verwondingen van het ongeluk, blijkt uit onderzoek. De verdachte, een 29-jarige Poolse man uit Zelzaten, zegt dat hij er alles aan heeft gedaan om het ongeluk te voorkomen. Over 2 weken doet de rechtbank uitspraak. Lemp Weston Meijer in Kruiningen heeft de bouw van een nieuwe frietfabriek in Rusland toch stilgelegd. Ook de export van frietproducten van en naar Rusland is stopgezet vanwege de oorlog in Oekraïne. Lemp Weston heeft sinds 2016 een fabriek in Rusland, op 280 kilometer van de grens met Oekraïne. Toen ik hoorde dat Rusland Oekraïne binnenviel, ja, dat was wel een dreun van binnen. En daarom besloten de kinderen van basisschool De Zevensprong in Krabbedijken om een lied te zingen voor Oekraïne. Met hen zongen leerlingen van meer dan 100 Nederlandse scholen het lied Wij staan hier sterk.
Dan kunnen we laten zien dat we tegen Poetin zijn en dat de oorlog gewoon moet stoppen en dat gewoon heel de wereld in vrede leeft. Misschien weet je het zelf niet, maar ja, voor mezelf geeft het wel een goed gevoel. Ja, wat voor gevoel krijg je daar dan van? Ja, dat je ze gewoon echt helpt. Door te zingen. We staan hier sterk. Wij staan voor vrede. Hij heeft tientallen jaren de belangen van de fruitsector behartigd. Maar nu houdt Rinus van het Westeinde het voor gezien. Hij geeft het stokje door aan de nieuwe generatie en blikt terug op de afgelopen jaren. De streekeigen haag, geplant 15 jaar geleden met de bedoeling voor de bestuiving en voor de natuurlijke plaagbestrijding. De hagelnetten, het zoetwaterbassin. Zomaar een greep uit de initiatieven waar Rinus van het Westeinde uit Kwadendamme zich de afgelopen 40 jaar hard voor heeft gemaakt als belangenbehartiger van de fruitteelt. Na al die jaren houdt hij het voor gezien omdat de Nederlandse Fruittelersorganisatie een compleet nieuw bestuur krijgt. Er is ook een tijd van komen en een tijd van gaan. Het is eigenlijk, als je terugkijkt, toch omgevlogen. Nou, ik heb toch gelukkig in ieder geval veel kunnen bereiken. Nou, de bacterievirus is er één van. Maar ook de teeltondersteunende voorzieningen. Nou, we staan hier met de hagelnetten. Nou, maar ook voor de bessenteelt, regenkapjes allemaal. Nou, dat heeft ook wel eens spanningen gehad. Zeker met natuur- en milieuorganisaties. Maar we hebben altijd gekeken of we daar toch een win-win. Nou, dat is mijn uitgangspunt altijd geweest. Ondernemersbelang voorop. Maar kijken waar je win-win situaties kan maken op met andere overheden. Toch ging dat niet altijd van een leien dakje. Elke besparing is er één, denk ik. Zieke planten die moet je à la minuut kunnen verbranden. Ik vind dat we maar eens een keer paal en perk moeten stellen om gewoon te zeggen, nou zover en niet meer. En wat een ander punt is, vind ik dat we in Nederland er toch wel lang over doen. Soms om iets innovatiefs, zeg maar, ook werkelijkheid of in het beleid in te passen. Dus we moeten veel meer flexibel zijn, inspelen op nieuwe initiatieven en dat moet ook gelijk mogelijk zijn. Een ondernemer wacht in de 10 jaar. De hagelkanonnen, 10 jaar heeft het geduurd. Dat is jammer. Ja, dus in die 40 jaar heeft u ook heel veel gewacht. Ik heb heel veel geduld en gewacht. En als ik nu zo om me heen kijk, dan zie ik heel veel bomen, appelbomen. Ik zie nog geen geraniums. Nee, die zul je ook nog niet zien. We zijn bezig ook zelf met de bedrijfsovername. Nou, dat proces gaan we ook in gang zetten. Maar ik zal nog elke dag op bedrijf zijn als ik niet in de vergaderzaal zit. Want niks doen zit niet in zijn aard. Hij is nog altijd statenlid en heeft zelf een fruitteeltbedrijf. Ik heb nog genoeg te doen, dus en misschien komt er nu wel eens wat anders. En heeft u nog hobby's? Ik heb voor de rest geen hobby's. En misschien vindt uw vrouw het ook wel leuk dat u misschien dan straks wat vaker thuis bent. Nou, ze zeggen wel eens gekscherend van, ja goed, ik moet je nog niet heel dagen thuis hebben. Het leek wel Boomplantdag, maar het was de opening van de Kinderkunstweek. Vanmorgen hebben kinderen van groep 5 van de Driesprong in Hoek een boom geplant met kunstenaar Monica Daalberg. Want bomen in de kunst is dit jaar het thema van de Kinderkunstweek. Een kinderkunstweek zonder kinderen kan natuurlijk niet. Wat gebeurt hier vandaag? We starten de Kinderkunstweek. Het thema gaat over bomen, maar verder weet ik er bijna niks van. Dat van die bomen klopt. Er wordt er zelfs één ter plekke geplant. Een boom die kan rijden, wist je dat? Voilà, hier zit het. Ja, we gaan het zeker planten. Dat is echt, hè? Een olijfboom voor kunstenaar Monica Daalberg, die dit jaar ambassadeur is van de Kinderkunstweek. Ik vind het een eer om mee te doen. Dat je op een educatieve manier, maar ook een, hoe noem je dat? Het is geen moeilijke ingang. Kunst is voor iedereen. En omdat kunst bedoeld is om stof te doen opwaaien of stof tot nadenken te geven, wordt dat nog even in de praktijk gebracht. Anke Tanilatu is nu hier. Ja, een opening in Vlaanderen van de Zeeuwse Kinderkunstweek. Hoe zit dat? Ja, nou, ze doen het elk jaar op een andere plek. En ik moet zeggen, de Verbeke Foundation, net over de grens trouwens bij Zelzaten, is wel een heel goede plek. Het is een heel groot hedendaags museum, openluchtmuseum. En het was voor de kinderen van Hoek natuurlijk maar een klein eindje. Ja, dat is waar. Ja. Nou maakt elk jaar een kunstenaar een werk. Dat kunnen kinderen een soort verdienen door aan die week mee te doen. Ik denk dat dat hem is. Ja, dit is hem. Dit heeft Monica Daalberg dus gemaakt. Zij maakt heel kleurrijk werk. Dit heeft ze gemaakt als schilderij. En ze heeft ook nog apart
een masker gemaakt. Nou, en dat ziet er zo uit. En dan kun je dus een boom voelen. Of anders naar kunst kijken, dat kan ook. Voel jij je nu een boom? Nog niet, nee. Die Kinderkunstweek die is ooit ontstaan om kunst toegankelijker te maken voor kinderen. Die is er nu 11 jaar. Ja. Werkt het? Nou, ik moet zeggen, er zijn nog steeds op basisonderwijs heel veel leerkrachten die kunst, vooral moderne kunst, heel erg moeilijk vinden. Ze missen de creativiteit of gewoon de tijd om daarmee aan de slag te gaan. Dus de bedenkers van de Kinderkunstweek die hebben nog wel een missie. Dat is het moeilijkste onderdeel in het onderwijs. En dan kunnen we iedere keer gaan mopperen en dat lukt niet en er komt niks van terecht. Maar we kunnen ook zorgen dat we een programma bieden met allerlei suggesties en mogelijkheden, waardoor we de leerkrachten ruimte geven. En laten we maar zeggen wat we tegenwoordig zo aangeven, ontzorgen. Een lespakket en allerlei activiteiten door heel de provincie moeten daarbij helpen. Zoals de tentoonstelling bij het CBK Zeeland. Kunst richt je blik, waardoor je net dingen anders kunt gaan zien. En nu met dit thema, kunst en natuur liggen heel dicht bij elkaar. En we denken allemaal, oh die stam van die boom is bruin of groen. Maar kijk je naar kunst, is die ineens paars of groeit een boom ondersteboven. Heel vaak hebben mensen het idee dat kunst heel elitair is en dat je heel veel moet weten. En met de Kinderkunstweek willen we nou juist die onbevangenheid die kinderen hebben gebruiken om te leren kijken naar kunst. En de droom is dat we het voor elkaar zouden kunnen krijgen om de leerkrachten zo te inspireren dat ze zeggen van, we gaan met het materiaal aan de slag, we gaan met die kinderen praten en dat woelt iets los bij die kinderen. Het werd niet zo warm als voorspeld. En dat kwam eigenlijk door woestijnstof in de lucht. Daardoor kwam de zon er niet doorheen. En het zag ook wat gelig vandaag. Morgenochtend kan een bui vallen, maar 's middags zijn er zonnige perioden en stapelwolken. Vrijdag en het weekend zijn droog en zonnig. Ja, Zeeland Nu zit erop, maar de televisieavond hier bij Omroep Zeeland nog bij lange na niet. Straks om 9 uur kunt u kijken naar de uitslagenavond met Floris-Jan Sietsema en Ariane Lafort. En we gaan alvast even naar Ariane op de redactie, want Ariane, wat kunnen we verwachten vanavond? Ja, inderdaad. Vanaf 9 uur vanavond, vanaf het moment dat de stembussen dichtgaan, een speciale verkiezingsuitslagenavond bij Omroep Zeeland. We hebben verslaggevers in alle 13 gemeenten. En zij brengen natuurlijk de uitslagen, de reacties van de plaatselijke politici en ook de analyses. Forum voor Democratie doet bijvoorbeeld tijdens deze gemeenteraadsverkiezingen in 4 gemeenten voor het eerst mee in Zeeland. Dus iedereen is ook wel benieuwd wat dat gaat worden. Nou, traditiegetrouw is het de gemeente met de minste inwoners, Noord-Beveland, die dan als eerste met de uitslagen komt en de rest die volgt vanzelf. We kijken dus vanavond vanaf 9 uur. Dankjewel, Ariane. En daarmee is er een einde aan deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond en lekker kijken.